Brouwerij Dokkum brouwt bier. Beziekers kunnen er rondleidings krijgen en bier proeven. Dat mij. Maar de brouwerij lijkt het wel een soort op een restaurant. Je kunt er gerjoch genieten die het makken binnen met het Dokkumer bier. Als een soort van brouwerij. Maar je kunt er ook gerjochen krijgen zonder bier en dranken die net uit de brouwerij komen. En dat maakt het wel een restaurant. Ik vind het vreemd. De ene ondernemer mij alles doen, vergunning of net. En de andere ondernemer moet zich aan alles houden en wordt beperkt in zijn ondernemerschap. Jesse Oenema is de vorige eigenaar van het pand, met Adventure Park Dokkum. Door concurrentie ging het naar 6 jaar failliet. Het ontbreken van horeca was net de reden van het faillissement, maar Oenema miste het wel. Ik mocht ondersteunende horeca doen van de gemeente en dat betekent dat dan een bakje koffie maar schenken, maar een tosti erbij of een glasje cola. Visie van de gemeente is dat horeca binnen de bolwerken moet blijven in het centrum. Dit leidt er mooi aan de buiten. Beleidsvisie is dat net mij. Er is geen horecavergunning daar, maar ze draaien al. Neffens Oenema is het oneerlijke concurrentie van bedrijven die het haar vol onder regels houden. Als het bedrijf bij wijze van uitzondering dat een horecavergunning krijgen zou, kan Oenema er ook mee libje, dan gaat het in elk geval neffens de regels.